Hallo kijkers van Shine Sprites, ook bij een gloednieuwe aflevering van de Pokémon Scarlet and Violet Surprise Cage Lock met Nandoing. Lekkering. Zeker lekkering. Deze aflevering gaan we nog even 3 Pokémonnen vangen. En nu moet het wel wat minder moeite worden om een Pokémon te krijgen. Het is namelijk zo, wij mogen alles aannemen, behalve een obviously gefakte of cheated shiny. Of een dupe, die mogen we wegwanken. Ja, precies. We mogen zeggen nee, tot hier en niet verder. Ja, precies, dat mag. Nu moet ik zeggen, er komen niet veel momenten meer dat we Pokémon kunnen gaan farmen. Nee, dat klopt. Kijken, we hebben nog 2 keer Team Starting. Dan hebben we nog 1 Titan Pokémon. Mm-hmm. En daarna moeten we de League gaan doen. Ja, en, dus met deze 3 erbij nog 12 Pokémon. Nou, dat is wel zat, want ik heb nog een hele box vol die ik nog kan gebruiken. Dus, same here. Dus dat gaat sowieso goed komen. Dat is wel een keer prettig in een serie. Dit was wel echt de perfecte manier om dit te doen. Ja. Ja. Nou, als je dan nog zoiets hebt qua surprise trade, iets wat nog echt gaande is, dan kan je dat altijd met iemand proberen. Of het nou ik ben, of dat je het met Sandring doet, of met Jordiing. Dat is allemaal mogelijk. Of met Miking. Want Miking heeft alleen nog maar Pokémon-projecten met Jordi gedaan, toch? Ja. Ik doe met hem altijd de Harry Potter-projecten. Ah, maar die zijn ook heel ziek. Zeker. Oh, ik ga naar shiny24.com sturen. Zou ik van hem een shiny krijgen, denk je? Ja, een Electrode. Wauw. Dat klinkt super legit. Wat zijn de kansen? Oh man. Dat is ook wel grappig om een keertje alleen maar dat je van bots Pokémon's gaat gebruiken in een surprise shit. Ik weet alleen niet of je geband wordt als je tegen elkaar gaat battelen. Trouwens, hoe fucking chill is het als je een Pokémon van een fucking hoog level krijgt nou? Super chill. Ja. Oh kijk. Oh nice. Wie had dat nou verwacht? Een shiny Rockruff. Van RyoluHQ.com. Zo heet die. Okay. Nou, wat zijn de kansen dat hij level 1 is? RyoluHQ.com? Wauw, een ability patch. Met Terra Grass. Nou, meer had ik niet gewild. Ian Delibird? Godverdamme. Oh my. Dat is echt een supergoeie Pokémon. Is dat straks een level 100 Delibird? Die moet je zeker in je team stoppen. Nee. En gebruiken bij de volgende cage match. Behalve als hij level 100 is, dan gebruik ik hem wel. Ah, maar dan wordt hij toch level 50. Deze Delibird is echt goor. Level 27, zag ik dat goed? Yeah. Geef me een level 100. Weet je wat trouwens opvalt? Ah. Volgens mij ben jij de enige die tot nu toe een Paradox Pokémon heeft gehad. Ja, klopt. Ik heb, hoe heet die gehad? Screamtail, toch? Screamtail, ja. Maar die mocht ik ook weer terug gaan ruilen. Ja. Oh, mijn game loopt vast. Oh nee, never mind. Dat is hij. Een Zoomerilling! Oh, een Sasbuck, daar heb ik zoveel zin in! Oh, volgens mij heb ik trouwens een dierling al een keer gekregen. Moet ik even kijken. Hé, hey, deze ken ik! Mooi joh, die is gewoon hetzelfde level als die van mij. Mooi joh. Huge power, let's go. Oké, gaan we volgen. Wel level 71. Oh, wat jij hebt? Die Salzburg, ja. Oh, ja, dat is en zeker. Ik heb nog geen dierling gehad, dus ik hou hem ook. Ah. Oké. Ember Loom is net dood, dus een gras Pokémon. Nou, we moeten tegen de Fairy-type Team Star.
Zoals je een poison type of steel type in je hebt, Ink. Dat is wel lekker, Ink. Ah, doop. Nou ja, dan heb ik liever die Azumarill dan dat ik dit ding heb. Gadverdamme. Hey, doe eens even lief. Nou, maar ze kan ook nog eens van gender veranderen als hij evolved. Dat is toch niet normaal meer? Jawel. Dat moet gewoon kunnen. En de fik vet. Shy Riolu. Nee, die is sowieso legit. Zie? Hij is 100% sure. Legit. Dit voelt net als de eerste aflevering. Yes. de tweede. Dat zo tering lang duurt. Kijk, wat krijg ik voor dit ding? Kom op, Iron Tusk, level 100. Oh, je krijgt een Neckly. Neckly? Ik haat Mushroom Rock. Nou, mag ik alsjeblieft een Paradox Pokémon? Nee. Oeh, ik voel een Mewtwo aankomen. Wat? Een Magic. Nou, het komt in de buurt. Als je level 99 is, dan accepteer ik hem. You accept? Wat een kutvis. Wauw. Dat is best wel een vis Pokémon. Is niet zo'n vette haring als... Level 9! Wat yeah. Een kut Pokémon heb ik gekregen. Yes! Nou, ik ook haat wel. Het leven. Oh, je hebt een Azumarill gekregen, hoezo? Oeh, kijk niet aan. Nou, die moet ik accepteren. Ja, krijg het, Tering. Exact. Exacto mundo. Raymundo. Yes, Raymundo indeed. Nou ja, kijk niet eens niet zo. Check me some. Ik hoor Jordi al in de achtergrond. Nou, kijk niet eens. Dat kan wel nog wel redelijk handig zijn. Nee, naam goed. I don't need Keknia. Even kijken, want de volgende is een fairy type ding. Ik heb Corviknight, dus dat is super handig. Maar we willen nog wel even wat erbij hebben, wat we kunnen gebruiken. En ik moet sowieso iets wisselen. Wat gaan we nemen? Kijk, want ik heb ook nog hier wat. Waarom heb ik dit ding? Had ik dit... Oh, dat was zeker toen de level cap 55 was. Mm-hmm. Ah ja. Die wil ik. Ah ja. Okay. Oh, en deze moet ik ook nog steeds doen. Wat heb ik veel dragon types? En veel fire types. Waarom heb ik zoveel fire types? Oké, ik twijfel tussen Vulpix en Turtwig. Ik denk dat de OG Turtwig wel Pogorino's kan zijn. Dat denk ik ook. Waar gaan we naartoe? Naar de Fairy type Team Star member. Die zijn we bovenin, toch? Ja. Yes. Ah, dan moet ik weer de tand toe verlopen. Ja, zeker. Dit is toch de ene die je normaal als laatste doet? Nee, want hij... Oh. Nou, je kan hem als laatste doen, maar hij is niet de sterkste van welke we nog moeten doen. Oké, okay, Cringe. Ook wel Leering. Giga Drain. Mega Drain kan wel. Leaf Storm, nee. Yes! Dan hebben we Grottel. Hidden Grottel. Hidden Grottel. Door de bergen. Geheime tunnel. Ja!
En dan gaan we van Grottel gaan we naar Torterra. Kijk hem stralen. Earthquake. Mijn favoriete. Mijn favoriete move. Kom voor lead sheet. Ik ben Cassiopeia. Cassiopeia. Of deze bitch, dat mag ook. Deze vuile bitta noemen ze dat. Deze vuile bitta? I don't like vuile bitta. Kijken. Future Sight. Oh ja, ik moest nog een ding kiezen voor Espeon. Zat ik nog aan te denken. Ik kies voor uiteraard Revive. Want ik denk de enige TM die ik zou kunnen leren is Shadow Ball. Maar ja, dat, voor de rest leert hij niet echt iets wat handig is. Kijk, Razor Leaf. Wood Hammer. Kut. Zoveel monologing. Op dat hele kleine stukje aarde. Mr. Harrington. Mr. Potter. Meneer Harrington. Harige Harry. Wow. Nou, dat is toch wel... Mr. Harrington, I don't think we're supposed to give out that information. Oh, ik moet nog helemaal die kant op. Oepsie, poepsie. Volgens mij was de ferry ding wel altijd heel kut. Moet je trouwens... want de laatste battle is na... na Gita, zeg maar. Maar moet je Area Zero voor Gita doen of niet? Nee. We gaan helemaal geen Area Zero doen. Lekkering. En we kunnen er nog voor kiezen om de Mona-toetje niet nog een keer te doen. Nee. Want dan moeten we weer credits gaan bekijken. Oh nee, wacht, geen credits. De credits zijn pas na Area Zero, maybe. Dus dat is een beetje... Volgens mij was het zo, we gingen de leak sowieso doen. Ja, volgens mij was... En na de leak hebben we de laatste cage match voor 3 punten. Ja, en dat is dan... kijk, dan doen we wel... Gita, maar niet naar Mona toetje. Yes. Oké. Okay. Dan zijn we eruit. Oh, en ik moet even de lood uitwisselen. Kijk. Mr. Harrington is Sinjo Bingon. Zo. Hij is gewoon Sinjo Bingon. Kijk, ik denk dat dit het beste is. Oké. Dan cutscene. 500 uur later... Leave me lying alone. Leave me lying alone. Yeah, leave me lying alone. Leave me lying now it's alone. Het zou wel aardig zijn als ze dat zouden doen. Oké, de zoomerrail gaat wel een beetje vervelend zijn zo meteen. Waarom heeft al die Pokémon... Physical attack verlagende moves. Dat het loser boys. Ah, man. Die Azumarill heeft charm. De Wigglytuff heeft charm. De Dashbun heeft Baby Doll Eyes. En dan krijgen we nog de River Room en die heeft Confuse Ray. Hoe durven ze? Inderdaad, denk. Nog even voor de duidelijkheid voor de mensen thuis. Als je Pokémon doodgaan in dit stukje, zeg maar, dan maakt het niet uit. Nee, dat telt niet. Wel als we tegen de bitch tits moeten. Ja, Ortega. Ja, dan zijn we de beunhaas, zoals Jordi dat zou zeggen. Hoezo vliegen deze bitches? Kijk, Wigglytuff. Zijn de ballon Pokémonings. Maar het zijn helemaal geen Drifloons. Nu wel. Meryl, we love you, Wing. See,
Green. Jullie mogen er zijn, Ing. Headroom. Je hebt snel switching. Oeh. Een nerf. Dit is superleuk bedacht, hè, maar als de Switch die niet aan kan, waarom maken ze dit dan? Ja, dat vraag ik me ook altijd nog steeds af, tot op de dag van vandaag. Het was wel een leuk concept, maar een Switch 2 kan dit misschien wel aan, maar dit kan het nog niet aan. Ja, maar denk je niet dat het de nieuwe gewoon een andere naam heeft dan de Switch? Ik ben bang dat je anders zo'n Wii U gebeuren krijgt, weet je wel. Oh, dat gaat sowieso dan gebeuren als ze dat doen. Ja. Ik denk wel dat je gelijk hebt dat ze wel een andere naam gaan bedenken ervoor. De Nintendo. Nintendo Hatsikidee. De Hatsikidee? Ja, de Hatsikidee. Ja, zeker. Je kan makkelijk competen met de Loser Boy 5. Oh, dat is niet waar, Ring. Dat is zo waring als haring. Nee. Nee, dat klopt niet. Die statement klopt niet helemaal. Ik heb 30 van die vuile beta's verslagen. Snelle Jelle ben jij. Ja, oeh, dit is een mooie auto. Dit is een auto voor Sandering. Het is een Sandering autootje. Ja, zeker. Hey, Pegasus! Nee, niet heeft hij ook zijn ogen? Heeft hij nee, ook nee, zo nee, ogen nee, ik bedoelde Merrick. Merrick! Merrick heeft toch die Millennium Rod? Ja, hij heeft de Millennium Rod inderdaad. Deze dude heeft ook de Millennium Rod. Oeh, kijk! Oeh. Maar hij heeft niet zo'n coole haarstijl als Merrick. Kut, nee, ik wilde niet met Charizard. Kut. Dag Azumarill! Sit your Hij heeft hem meegenomen hoor, level 71 Pokémon. Ja, weet je hoe fucking hoge attack deze Pokémon heeft? Je nieuwe favoriet is Salzburg. Hoppateetje. Heb je ooit Pokémon Break Bronze gespeeld op Roblox? Nee, ik heb nooit. Ja, ik heb wel Roblox nu gespeeld onderhand. Toen ik Break Bronze speelde, wist ik niet dat het Roblox was. Maar dat was zo'n goede, vette game was dat. Dat was geniaal was dat gemaakt. Ja. Alleen daar had je dus ook bij elk stadje had je zo'n koffiezaak. Dat heette in plaats van Starbucks heette dat Sasbucks. Oh. Dat was wel grappig. Dat is wel een interessante naam inderdaad. Dat is wel Zeking, zoals de gevorderde mens zou zeggen. En daar hadden ze gewoon zulke vette events in gedaan, dat als je dit en dit en dit deed, dan unlockte je Jirachi. En als je dit en dit en dit deed, kwam Rotom uit je PC of Porygon uit je PC. Oeh, dat is wel vet. Even... Ja, dat was echt jammer dat dat niet meer bestaat, want dat is toen door Pokémon, zeg maar... down gaan. Net zoals met de Switch emulator. Ja. Ja, dat las ik dacht ik van dat Yuzu of zo, hoe heet dat? Ja, Yuzu. Heftig. Ja. Ik begrijp het wel, maar. Nou, ik begrijp er geen divestering van. Want in principe, hè, ze emuleren, of ze verspreiden geen ROMs. Ja. Ze emuleren alleen de Switch zelf. Maar ja, ze baseren dat op Tears of the Kingdom sales. Want er zouden meer mensen dan Tears of the Kingdom hebben gepirat dan dat ze het daadwerkelijk hebben gekocht. Lol. Of nou ja, in ieder geval een groot gedeelte zou dat hebben gespeeld op de Yuzu in plaats van de Switch. En Nintendo is boos. En daarom gaat de Citra gaat ook neer. Echt? Ja, zoiets. Nee, niet Citra. Citra had ook al zoiets gemerkt. Maar
Ik denk ook dat het ermee te maken had dat ze een Patreon hebben. Want dan verdienen ze er wel geld mee. Wow. Nee, dat zou super kut zijn als Citra nou, offline gaat. Nou ja, als je de laatste update hebt, dan no stress, Bakofles. En dan zijn we een paar weken verder en Jordi die kijkt dit en die zegt, nou gelukkig voor jullie is het niet gebeurd. Mm-hmm. Nou, ik maak zoveel series via Citra, zeg maar. Ik zou dat super zonde vinden als dat er niet meer is. Nou, maar je hebt het toch gedownload? Ja, ja. Dus dan alleen voor degenen die het niet hebben, ja, dat is kut. Ja, maar dan kan iemand het gewoon op Pirate Bay zetten of zo en dan kan iedereen het alsnog gewoon fixen. Ja, dat is waar. Ja, ik ga niet deze fight doen met Charizard. Dat, ik vind dat je zeker 2 rondes Charizard erin moet houden. Je maakt het wel moeilijk voor me, maar ik denk toch dat ik ga switchen. Gaat Aqua Jet niet voor de switch? Oh. Hij heeft geen Aqua Jet gelukkig. Hij heeft wel iets anders wat irritant is. Volgens mij heeft hij wel Aqua Jet. Hij heeft Aqua Tail. Mm. Nou ja, dit maakt niet zoveel uit, want ik wilde toch een special move doen. Ah, kut. Magical Torque, 7 normaal. Zucht. Oké, dan gaan we het toch even op een andere manier doen. Ik heb Merrick verslagen. Heb je Merrick gewoon verslagen? Mm-hmm. En nu wordt het de Sandring serie, want nu moet je op mij wachten. Ja. Zo, dit doet geen ene tering. Ik denk nog echt dat het een Nando-probleem is, hoor. Nee, dit is gewoon unfair. Dit is niet eerlijk. En dan komt, dan komt hij ook nog met de charm. En ik kan niet bewegen. Maar ik wil gewoon niet healen nu. Kijk wat dit doet. Ah, dat doet ook nog eens veel. Oké, even één keer goed raken. Geen defense dropt uiteraard. Dialoog. Waarom zoveel dialoog? Ik heb ook echt maar 2 revives. Kut. Revives, ik bedoel full restores. Ja, ja. Nee, de revives gespeeld. Nee, de revives mag ik alleen op bepaalde Pokémon eens gebruiken. En daar is Corviknight niet één van. Nou, dit wordt ook gewoon niks. Die moet ik sowieso niet gebruiken. Dat had ik moeten doen met die Guardian. Lul. Hier, ik moet weer switchen. Doe maar charm. Heel goed. Gaat hij weer hoor. Nou ja, dan. Shirley! Shirley, I can take one. We take those, toch? Juist. Oh, dat was nog een crit ook. Nou. Hoppatee. Goodbye. Jesus. Heel veel dialoog. Me a fucking alone. Wow. Oké. Nou ja, volgens mij was de Azumarill wel het ergste ding waar ik tegen moest. Ja, de Wigglytuff valt nog wel mee. Ik moet wel even van die Paralyze af, want dan dat verneukt me. Paralyze.
Zo. Op thee. Oké, dan gaan we home claws. Gewoon even een aantal keer en dan moet het wel lukken. Maat, ik denk dat ik wel 100 miljoen keer op A heb gedrukt. Dat is echt niet te geloven. Je moet nog 200 miljoen meer drukken. Bro. You can do this. Maat, leave me alone! Ah, als we dit hebben gehad, dan hebben we het ergste. Dan hebben we nog eentje. In principe, we hoeven niet tegen Penny en hoe heet het? Nee, dat is wel fijn. Ja. Ik ga dat wel offscreen doen, maar dan met een andere team of zo. Want ik wil dat nummer hebben als laatste battle. Dat is gewoon heel vet. Stop met charm. Stop fucking lying. Lying. Nou, hij wil gewoon echt niet het setupen. Voor de mensen thuis. Ik wacht nu eventjes op Nando totdat hij de battle heeft gedaan. En dan sluiten we de aflevering af. En dan krijgen we de case match de volgende aflevering. Ik denk dat dat verstandig is, ja. Want voordat Nando in een keer klaar is, zijn we een miljoen jaar verder. Dan zijn we een jaar verder. Speel ik dit met Gaming SB? Ja. Sander, we love you, hè? Hij ziet het niet, maar ik maak nu een hartje met mijn handen. Wij geloven jou dat jij een hartje doet. Nou, hopelijk doet hij niet charm. Doe playruff. Juist. Nee! Elke keer die attack drop. Stop daarmee. En dan doet hij nu charm. Let op. Ah. Nou, dat valt nog wel mee. Ik moet even een aantal keer plus. Want dan kan ik de bus nemen. Ja, accuracy is max. Dat weten we. Oké, nog... Nog een keertje. Surely heb ik nu weer een normale attack. Oh! Je kan het, geloof me. Kijk hoe erg het is. Min 1. Oké, ik maak hem nu gewoon af, want dit slaat nergens op. Zo, klaar. Oké, dan moet ik nu tegen Tashbun. En volgens mij Baby Doll Eyes is maar... Eén stage omlaag. Toch? Kijken. Baby Doll Eyes. Ja, oké. Dat verlaagt maar één keer. Oké, dan zit ik nu weer op normaal. Dan doen we een hyper erin pompen. Je kan het. Nee, nog niet. Ach, dat ook nog. Nou ja, nu moet ik hem wel afmaken, want anders verlies ik. Oké. Juist, oké. Nou, alleen nog de Autobot. Transform. Let's go out of bots. Kijk hoeveel doet Magical Torque. 100 base. Die may confuse the target. Gaan we daarmee zitten kloten. Ik ga wel even switchen. Ik doe hier zo moeilijk over. Maar ja, ik wil ook niks verliezen. Oké, dat doet niks. Oké, dan gaan we... Oké, mooi. Dus dat is weg. Dan...
Dan gaan we de rest lijsten en dan even max damage flamethrower. Hij kan me niks maken als het goed is. Er zijn spin-out echt super max damages of zo, maar. Dat laten we hopen van niet. Oh nee. Dit is niet leuk. Ik kan daar best om lachen. Oké. Doe alsjeblieft veel damage. Oké, nou ja, dit is nog te overzien. Ik ben al geconfused. Get fucked. Oké. Ik kan er nog eentje doen. En als ik dan geconfused ben en mezelf hit, dan ga ik healen. Ja, dat verwacht ik al. En ik ga expres geen full restore gebruiken. Want als ik dat doe en het doet magical torque, ben ik weer confused. Yeah. Dan heb ik liever dat ik eerst word geraakt en dat ik dan out of confusion ga. Want hij kan dit in principe niet winnen. Kom op. You can do this. Juist. Ik ben nog gewend dat Hyper Potions 200 AP hield. Kijk op hoeveel minuten zitten we eigenlijk? Wij zitten inmiddels op 32 minuten. Oh, dat valt nog wel mee. Het is te overzien. Dan is het wel beter dat we volgende aflevering pas de Cage Match doen. Ja. Kijk. Kom op. Kom op, je kan het. Juist. Nou, dat is nice. Hatski flatski day. Lekkering. Lekkering. Wil je dit nog onscreen? Of zeg je van, nou, praat maar door dialoog en dan... Nee, laten we lekker dialoog offscreen doen. Dan wil ik u graag bedanken voor het kijken van deze aflevering. Vond je het een leuke aflevering? Doe een duimpje omhoog. En dan zie je graag de volgende keer weer. Adios, amigos.